Come on! Als die type een bepaalde Nou, code deze heeft. arm stap. Shit. Kom op. Oeh, shit, start. Kom op. Ik wil spelletjes spelen op de computer. Shit. Hoe weet je het dan? Ja, ik heb eruit gehaald. Oh. Sorry hoor. Ik heb het uit het apparaat gehaald, want het is een stuk klaar. Nee, die accu dingen heb ik niet zien. Ja, het apparaat. Niet in het kon. Ja, als je kaart al telefoon. Kijk, ik ga er heel even. Waarom moet je wel richten? Kom op, start!